Het medicijntekort is groter dan ooit. Irene uit Schravenpolder wordt er soms moedeloos van als ze weer eens een alternatief medicijn krijgt. Vreselijke bijwerking. Nee, vooral natuurlijk met de darmen en dergelijke. Dat is heel gevoelig. En verder in deze uitzending. Het luchtalarm afschaffen of gewoon houden. Een nieuw Zeeuws drankje gepresenteerd. Goedenavond. Het is een triest record. Nooit eerder was er zo vaak een tekort aan een medicijn als nu. Irene Duijnen uit Schravenpolder ervaart bijna elke dag de gevolgen van dat tekort. Ze slikt gemiddeld 15 pillen per dag. Tenminste, als ze er zijn. Omeprazol en sulcrofaat voor de maag. Dan voor de bloedvaten. Tirax voor de schildklier. En Isodol voor de darmen. Zomaar enkele van de medicijnen die Irene Duijnen uit Schravenpolder slikt. Nu het medicijnentekort in Nederland groter is dan ooit, merkt zij dat in haar voorraad. Duijnen is reuma, maaglever en darmpatiënt. En ze krijgt steeds vaker alternatieve pillen die allerlei vervelende bijwerkingen hebben. Gelletjes van de oogarts. En deze is voor de cholesterol. Nee, vooral natuurlijk met de darmen en dergelijke. Dat is heel gevoelig. En met de ooggel, idem dito. Dan denk je van, nou ja, ooggel is ooggel. Maar ja, dat was toch heel vervelend. Nee, 's morgens met krolletjes in je oog en mazig zien als je het opsmeerde. En nu heb ik gelukkig weer het eigen merk, maar het was een hele maand niet leverbaar. Duijnen is niet de enige. Het tekort aan medicijnen is groter dan ooit. Het kwam vorig jaar bijna 2300 keer voor dat een medicijn landelijk minstens 2 weken lang niet verkrijgbaar was. In 2022 was dat 1500 keer. En het gaat steeds vaker om gewone, vaak gebruikte medicijnen. Bijvoorbeeld voor hart- en longpatiënten. Of om antibiotica die niet te verkrijgen is. En dat komt weer doordat apothekers nauwelijks voorraad hebben. Ze moeten wachten op medicijnen die van ver komen. Uit China of India. En wat Duijnen verder tegen de borst stuit, de hoeveelheid aan medicijnen en hulpmiddelen. Bijvoorbeeld bij incontinentiemateriaal. Dus nu in dit geval brengen ze van de apotheek met PostNL, brengen ze zo'n doos. Nou ja. Nou ja, en dan zeggen ze van, ja, als je niet zoveel afneemt, ja, dan krijg je het niet meer vergoed van de verzekering. Je moet zoveel afnemen, dan wordt het vergoed van de verzekering. Terwijl je zelf, ja, als nuchtere en een zuinige Zeeuw er anders over denkt. Ik praat erover verder met Marieke Kerklaan, verslaggever Zorg. Ja, hoeveel mensen zoals Irene zijn er in Zeeland? Het gaat echt om honderden Zeeuwen. Dat merkte ik ook toen ik een oproepje deed op de radio. Het leeft ontzettend onder Zeeuwen. Mensen die hun medicijnen halen uit België en soms zelfs uit Spanje. Ze zijn er veel tijd mee kwijt en zij overigens niet alleen, ook apothekers. Ja. En is er een oplossing? Ja, het heeft natuurlijk allemaal te maken met marktwerking in de zorg. Het moet allemaal zo goedkoop mogelijk. Dat betekende dat tot voor kort apothekers weinig voorraad mochten hebben. Je zag het al in het filmpje. En dat ze dus inderdaad van ver komen, die medicijnen. Nou is er afgesproken dat apothekers meer op voorraad mogen hebben. En ook zijn er plannen voor meer fabrieken in Europa om weer hier pillen te gaan draaien. Maar ja goed, het zijn natuurlijk oplossingen die niet 1, 2, 3 voorhanden zijn. Nee, dat duurt nog even. Dus wat moeten Irene en al die andere mensen doen? Ja, in ieder geval goed overleggen met huisarts en specialisten. En eigenlijk ook doen wat Irene doet. Zodra je dus bijwerkingen krijgt die je niet helemaal vertrouwt, ja, contact opnemen. Ja. Dankjewel, Marieke. Tussen de middag hoorden we hem nog, het luchtalarm. Maar de minister wil het loeien van de sirenes stoppen vanaf eind volgend jaar. Het NL Alert op je telefoon moet het luchtalarm gaan vervangen. Daarmee wordt 92% van de Zeeuwen bereikt, zo is onderzocht. En dus 32.000 inwoners niet. Wat mij betreft is dat ook prima. Ik krijg die meldingen altijd te zien op mijn telefoon. Nou, voor mij staat hij niet in de weg. Als hij afgaat is het prima, als hij niet afgaat ook. Ze zullen hun redenen daarvoor hebben, denk ik, om hem af te schaffen. We doen alles via de telefoon en toestanden, dus ja, heb je dan die palen nog nodig, zo nodig.
U vindt het een beetje achterhaald? Ja, een beetje achterhaald is het wel. Bijvoorbeeld 's nachts, heeft u uw telefoon helemaal uitstaan? Ja, ik heb hem wel uitstaan, ja. Dan ontvangt u hem niet. Nee, dat is wel een dingetje, ja. 1 op de 5 Zeeuwen heeft hun telefoon 's nachts helemaal uitstaan. Zij krijgen dus geen NL-alert wanneer er iets aan de hand is, maar worden nog wel gewekt door zo'n paal. Een aantal veiligheidsregio's vindt het zorgelijk, het verdwijnen van het luchtalarm. De veiligheidsregio Zeeland heeft nog niet gereageerd op het plan van minister Jezielgus. Tafels vol paprika's, radijsjes, volkorenbrood. De kinderen op basisschool de Zuidvliet in Kortgene hoeven 3 maanden lang geen boterhammen mee van huis. Ze krijgen elke dag een gezonde lunch op school. Het werd op zich eerst door de kinderen wel even met de vraagtekens ontvangen. Van ja, dan zijn we van ons eigen broodtrommeltje af en wat dan. Maar toen ze te horen kregen wat er allemaal bij zat, waren ze eigenlijk wel een stuk enthousiaster. De meesten aten hun nieuwe trommeltje dan ook helemaal leeg. Maar 1 product viel iets minder in de smaak: tomatensap. Bevalt niet? Ik vind het heel vies. Gelukkig voor Max was er ook gewoon melk. De lunch bleek ook nog eens heel leerzaam. Het is gezond en als je heel wat koekjes eet, dan word je alleen maar dik en ongezond. Dus Moeten we niet hebben, hè? nee. Als dit project een succes blijkt, krijgen de andere 3 basisscholen op Noord-Beveland straks ook zo'n gezonde lunch. Maar dan misschien wel zonder die tomatensap doen. De horecabeurs is het moment voor Zeeuwse horecaondernemers om nieuwe producten te lanceren. En dus zijn er in Goes 2 dagen lang nieuwe soorten ijs te proeven, Zeeuws-Vlaamse paella en Zeeuwse casses. Ja, en als er ergens iets te eten is, dan is daar ook onze verslaggever Remy op en neer. Remy, waarom presenteren ze nieuwe producten op die beurs en niet gewoon gedurende het jaar? Ja, deze dagen is eigenlijk iedereen die wat met horeca heeft in Zeeland hier aanwezig. Hè? Ongeveer 10.000 mensen worden er verwacht. Dus ja, je kan elkaar ontmoeten, noem het maar op. En het is natuurlijk qua moment een goed moment, want we zitten relatief dicht voor Pasen. Dus dan zijn er veel mensen die dan weer naar Zeeland trekken om het horecaseizoen te laten beginnen. Ja, dus die horecabeurs heeft ook echt nog wel waarde voor de ondernemers. Ja, er komen ongeveer 10.000 mensen, zoals ik al zei. En het is de grootste in de regio. Dus het lijkt er wel op. Mensen ontmoeten elkaar, mensen spreken elkaar weer eens uitgebreid. Er worden ook nieuwe trends gespot en gepresenteerd. En nieuwe producten, hè, zoals Zeeuwse producten. En één daarvan is een nieuwe Zeeuwse cassis. Gert-Jan Hiel maakt met zijn bedrijf Zeeuwse sappen. En dat gaat hard. Hij produceert ongeveer 1 miljoen flesjes per jaar. Ja, nee, daar hadden we alleen van kunnen dromen. Dus het is wel hartstikke mooi dat het zo omarmd wordt door iedereen in Zeeland. Naast appelsap, sinaasappelsap en het met Duitsers populaire apfelscholle gaat Hiel nu casses maken. We kregen heel veel vraag naar Zeeuwse casses. Is ook niet meer op de markt in de horeca. En dat hebben we 2 jaar lang uitontwikkeld samen met horeca en een smaakpanel. Er is 1 merk natuurlijk heel bekend, Hero. Die zijn gestopt met een horecalijn. De reden daarvan weet ik niet. Maar in ieder geval, wij zijn erop ingesprongen om daar een vervolg aan te geven. Van de nieuwe casses hoopt hij er in het eerste jaar ongeveer 100.000 te gaan maken. En vanzelfsprekend komen de zwarte bessen voor de casses uit Zeeland. Ze groeien allemaal een beetje tussen Goes en Middelburg, grofweg. En wij kopen daar rechtstreeks bij de teler in. Het is ook weer gecertificeerd via Zeker Zeeuws. En die controleren ook echt dat het allemaal uit Zeeland komt. Dus we maken uitsluitend gebruik van 100% Zeeuwse zwarte bessen. Ja, Remy, om een collega te quoten, eten is leven. Er wordt daar toch wel het nodige gegeten, neem ik aan. Ja, absoluut. Je kan je voorstellen, die 10.000 mensen die hier komen, ja, die hebben echt wel de tijd om een Zeeuwse oester te nemen, hè, of een drankje. In het verleden wilde het hier nog wel eens beroemde wilde avonden worden. Tegenwoordig is dat een stuk minder, want om 7 uur sluit het. Maar in de stad Goes vanavond is er nog een afterparty voor de mensen, horecapersoneel en andere mensen die de horeca bezocht hebben. Dus als ze willen is daar genoeg animo voor. Vanmorgen vroeg trok de meeste bewolking weg en werd het zonnig in de provincie. Af en toe wat stapelwolken. Het werd 10 tot 12 graden. Morgen wel weer veel bewolking en regen, vooral in de ochtend. En het wordt iets koeler dan vandaag. Dan tot slot nog iets heel anders. Wie gaat Zeeland dit jaar vertegenwoordigen op het Regio Songfestival? Vanaf vandaag kun je je daarvoor inschrijven.
De band Smaakstof stond vorig jaar namens Zeeland op de bühne van het allereerste Regio Songfestival. Toen ging Limburg er vandoor met de eerste prijs. Ja, dat moet dit jaar anders natuurlijk. Ben jij een superzangtalent? Of speelt jouw band de sterren van de hemel? En wil jij Zeeland vertegenwoordigen op het Regio Songfestival in Limburg dit jaar? Schrijf een lied, meld je aan, want wij willen heel graag dat Zeeland wint dit jaar. Limburg! Gefeliciteerd! Kom erbij! Ja, lijkt het je wat? Ga dan naar onze website, daar kun je alle informatie vinden. Ik ga me er niet aan wagen aan zingen, ik hou het bij nieuwsuitzendingen presenteren. Dat is voor iedereen beter. Fijne avond.